Dan gaan we over naar Dree Peters. En Dree is in Neel vandaag zo te zijn, want ik zie de kater al op de achtergrond. Over naar Dree Peters voor Banken met Dree. Ja, beste lu. De 40e uitzending. Banken met Dree. Wat gaat de tijd snel. En het begon ooit een keer in het voorjaar. En we zitten nu net voor de vastelavond. En wat is het dan nog zonder om een vastelavonds-item te brengen? En daar zitten we voor in Neel. En ik heb twee mensen op de bank. De voorzitter van Vastelavond Village. En een van zijn trouwste medewerkers die over de veiligheid gaat. En de techniek neem ik aan. Adjeerskis. En aan deze kant Peter Blankers, voorzitter. Ja, wat een geweldige move om de optocht niet meer te laten trekken, maar te laten stilstaan. Maar dat is eigenlijk het beeld of niet? Zo moet ik dat zien. Of wie zie ik dat? Ja, dat heb je helemaal goed gezien. Er is even het misverstand links en rechts geweest van er is geen optocht meer. Nee, dat is er dus wel. Alleen een gedeelte van de optocht, de wagens bijvoorbeeld, die stond stil. Maar de Einzelgangers, de duo's, kleine groepen, grote groepen, die lopen over een luiper hier door de Roodhoefstraat van 200 meter. En dan kunnen die tussen 11:02 en 11:06 over paraderen. De hele dag door. Dus, en is dit dan toch wel natuurlijk een verkeerde naam geweest, want er is spektakel genoeg, of niet? Dat bestaat volledig goed spektakel, 4 uur lang. Nu is het prachtig om hier met Ad de techniek duidt en zo gaat en een beetje kijken of alles technisch en ook veilig genoeg is. Om hier over te kallen, maar is het niet beter om het zo langs te lopen? Ik denk, wilt ze het zien waar het voorstelt, kan ze best even voor de straat lopen. En dat kun je gewoon doen, want ik moet nog een paar meter voor de stappen meter doen, dus dan denk je er wel even door die straat. Vertel. Vertel Peter, je begint hier het kop van... We hebben dus een groeimodel, hè, 5 jaar. En we beginnen nu met het basismodel. We beginnen dus hier, daar, op dat punt, dadelijk met een grote poort die wat binnenkomt. Als we een paar jaar weer zijn, dan staat hier een grote wal, hier om het hele Badjesplein heen, en is de poort daarvoor. En dan moet ik me, dus een poort, ik denk dan even aan de Eifel. Ja, Kijk uit, de camera bijna in het groeimodel. De hele hoop. De hele hoop. De nieuwe prijs, de hele hoop. Ja. Pas op, hè. Inderdaad, er moest zich hier een poort voorstellen in een aaienwal van een dorp en van een stad. Ja. En het zal een poort zijn die begint hier tegen deze muur. En die gaat zo over tot aan de andere kant van de straat. Want die straat moet natuurlijk wel open blijven, zodat brandweer, politie, ambulance en dat soort dingen door kunnen komen. Nou, dat is eigenlijk een heet hangijzer steeds meer, hè? Ik bedoel, de kids ook met de politie brandweer van uit de Bergweg erin komen. Even een mens van de veiligheid. In principe wel, maar goed, de eisen zijn tegenwoordig zo hoog. En normaal mensen die snappen het niet meer. En dan wil ze toch van tevoren geen risico lopen en niet voorkomen dat ze dadelijk tegenwerken van de gemeentekris of van de hulpverleningsdiensten. Ja. Dus verzorgen we dat de hele weg onbeperkt tijdens de hele activiteit open blijft en toegankelijk blijft voor hulpdiensten. De veiligheid gaat boven alles. Ja, goed, dan lopen we die straat in, hè, want de uitzending is geen 2 uur. Hè. We lopen van nu gewoon door die poort. Hè. En hier door de straat loopt een 200 meter lange luiper. 1 meter breed, 200 meter lang. Okay. En dan kan iedereen die het wil even paraderen. En dan komen we hier bij een eerste gedeelte, waar zeg maar optreden zijn, activiteiten zijn. Hier op het slangenpaad natuurlijk. Ja. Dan kun je ook bijvoorbeeld de grote Prinsenwagen hier te staan. En hier voor de kerktrappen kun je een buun, waar diverse optredens ook zullen plaatsvinden. En dan zou nog hier voor de kerk, wat doet onze Colombiaanse vriend? Ja, onze pastoor die werkt inderdaad volledig met. Hij heeft ook toestemming gegeven hier om voor aanklages te maken, zeg maar, dat het Oud-Zuid. En hij zal ook de luiper inzegenen bij het begin van... Een fantastische mens, hè. Wilson Ferreira. Ja, die weet precies wat hij moet doen. Nou, goed, dan gaan we... Bij ons raadhuis, hè, ons eigen raadhuis, dat werd ook weer helemaal aangekleed, om het zo te zeggen, dat het echt roet springt. Goed, en dan gaan we hier. Dan gaan we hier voor weer een plein. Ja, dit is het Dr. Molplein. En dat werd het Boete-Poeteplein. Dus dit werd echt voor de jeugd. Met ook DJ Edmund, een aantal andere DJ's. Echt naar dat niveau toe. Met ook een eigen kinderbar erbij. Ik hoorde me vermelden dat we hier het cursuscentrum kregen. We mogen dit punt dus gebruiken tijdens die dag. Dus toen komt de EHBO in en dan zitten we ook, als nodig is, kunnen we door hulpdienst ontvangen.
De eieren waar vroeger nog de smeet de hoeven, daar kunnen we Broen Café. Daar kunnen we Broen Café, ja. En dat werd geëxporteerd door een van die kasteleins. Samenwerken met de dorp, ja. Ja, goed, ik bedoel, je doet alles in samenwerking met de kasteleins. Het gaat hier goed. Dus we moeten vooral ook zo haaien. Ja, dan zijn we dan niet al op dat één plein en dan hoort het op, hè. Je komt er een nieuwe poort. Helemaal aan het begin komen we ook weer zo'n poort. En die porten die werden dus ook bewaakt door de dorpsgarde, hè, de hele dorpsgarde. Oh, het zit er geloof ik de hele dorpsgarde. Ook door het visum uitreiken en met dat visum mochten ze naar binnen. Moest we beginnen even zeggen, wie laat kinderen de Lu verwachten dat er het spektakel gaat beginnen op de Vasteloven zondag? Het echte spektakel begint om 11:02 met de openingshandeling. En vanaf dat moment is overal, op die diverse plekken, zijn er dus optredens. Dus we hebben een vrij stevig basisprogramma nemen voor dat dan. Maar we hebben bij ieder programma en ieder punt ruimte. Als er nu echt iemand aankomt en zegt, luister, ik wil hier gaan zingen of ik wil hier gaan doen. Dan meldt er zich bij, laten we maar zeggen, de bühnemeester van zo'n moment. En dan zegt, nou oké, dan kan ze nu erop. Goed jongens, ik wens u vanavond de eerste plaats. Ook namens TV11 een geweldig succes toe. Jong, succes ermee. Bedankt voor de inzet weer voor de gemeenschap in Neel. Veel succes met Vasteloven Village. We zien ons de volgende week weer bij TV11, want daar is u zichzelf.